Joet, ben de eerste streken erop kwam? Joet, de officiële eerste streken, ja. Want er gaat heel wat om vooraf. Ja. Kun je vertellen wat? Nou, ik heb verschillende soorten teksten, niet meer schetsen maken. Jan vindt het verschrikkelijk lastig om hem helder uit te drukken. Dat is echt net een wonder, want zijn gedachten vliegen alle kanten op in een razend heeg tempo. En het werst wil er alles met elkaar verbinden. Allemaal heel gauw in je schilderij pakt me helemaal de wie van oud. Textiel heeft me geïnteresseerd. En op een gegeven moment kwam ik bij, vond ik heel grappig, een zielbootje zingend. En op een gegeven moment kwam ik bij schilderijen van Tadema. Op een gegeven moment, Dus dat is een woord, Tadema? Tadema denk ik aan werken. En Sjoerd de Vries vond ik altijd heel interessant, het verhaal. Ik dacht, nou, eerst mijn besjen wat ik wil. Wie oud en Sjoerd de Vries en het bootje en Tadema. Ja. Maar is dat moeilijk omdat er dan zo volle tegelijk gebeurt in die holle, liet het wel? Te volle? Ja, dat wie al die informatie binnen, dan moest een keuze maken. En op een gegeven moment, de vrouw en ik begonnen discussiëren. Ik zei, wat ben je nou mee bezig? Je moet rustig houden. Je hebt toch wel vaker een medaille in de hand. De kunst is weglaten. Straks de bezoeker, de bekijker, de beschouwer van jouw werk moet eigenlijk het verhaal weer kunnen herleiden. Die moet eigenlijk op een logische manier kunnen begrijpen waarom jij dit gemaakt hebt. Ja, zeker. Ja, ik ga een motivatie maken. Maar ik krijg een beetje het gevoel dat je nu 3 verhalen heel doelbewust in elkaar probeert te snijden, zonder dat daar een innerlijke noodzaak toe is. Heb jij dat gevoel ook of valt dat mee? Hoe bedoel je met de innerlijke, dat ik er te veel in doe? Ja, dat je misschien denk je een schilderij te ver. Dat gevoel heb ik een beetje. Nee, ik ben er van mezelf nog niet helemaal uit met Sjoerd de Vries. Nou, probeer het voor jezelf helder te maken. Kom je er niet uit, dan is het misschien geen goed idee geweest. Dat is best wel mijn probleem. Ja, dus als jij het verhaal voor jezelf niet helder hebt, dan zal het verhaal voor de toeschouwer ook niet helder worden. Nee. En dan kan je hem beter achterwege laten of er nog even goed over nadenken. Nou, en als je dat doet, dan klinkt het alsof je prima op weg bent. Bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Ja, oké. Hoi. Dag. Hoi.